Het is dinsdag 1 april, de dag dat de Belastingdienst haar eigen deadline net helle het. Het is ook de dag dat het Cambuurstadion bestwarmen is door woeste supporters. En we jaren Joet in Bient hoe je mooi een goed verhaal de merk veroveren kunnen. Goeien en welkom bij Bient. Aanstaan zullen we bij Joop en Klaske van Dellen van Serhuisterveen. Ze willen net verhuizen van het plakken dat ze al 42 jaar het mooi en mal met elkaar delen. Ja, daar ben je bij me ingeboren. Alles. Ja. Wat rek het jou nou, zo? Ja. De vrouwen de roer. En daar is hem krijgt. Het runnen van een seksclub is net voor elke nieuwfotline. In de schiemerige wereld van pooiers en geweld moet je behoorlijk sterk in de schoenen staan en ook nog sociaal wezen. Mooi toch, die eigenschappen, koe Harm Skievink, maar liefst 10 jaar lang maar een soort willen baas wezen van seksclub De Huifkar in Ordebekeep. In al die jaren had er neer een politie onder doorwest. En Joert neemt er afskiën van zijn vrouwje en van de vrouw die hij bezocht te verhoren. En vlak van zijn afskiën zochten collega Rolf Lausma en Albert Jensma hem op. Ik hier had hem al een keer getroffen voor een radioreportage. Er was toen een even dag in de seksclub. De lekstuk in het Italiaans, weet je wat dat is? Wat is dat? De lekker. En hij vertelde mij dat hij slachter was wie. En je had iets echt een aardige hutfietser. Hier, helemaal links op een foto. Hij woont ik nog wel eens een prijs. En van de week belde hij op dat die huifkaart die hij dan al 10 jaar had, dat hij die verkocht hier. En had ik woer dat hij dan voor één keer zijn verhaal over zijn leven in de seksbusiness op camera vertelde. Nou, dat doe je vanzelfs. En als je hem zeggen, het is een beer van een vent, maar ook een hele seft aardige man. En ik dacht toen nog, hoe komt zo'n man nou te lonen in een wereld van uitbuiting van jonge illegale famkes, geweld, fraude, terugdraaide seksmaniakken met vreemde weesken. Maar het is net zo beroerd dat je hem denken zou toen ze mij. En hij nodigt me uit om eens een keer deel te komen. De hast het zien hierop. Ja. Ik wil wat problemen met de zoens, zit er ook wel wat bij. Ja. Maar heeft het dan een mooie zien hier geweest? Of is het misschien ooit dan? Ik hier net mensen wel. Maar ik ga me altijd wel een beetje daarin. Sociaal contact. Mijn vrouw, het hoeft net vrouw te worden, maar ik mocht ik graag in een kroeg zetten. De meest gerust weten, vregen Han in Manij. Ik kwam uit al de boren waar ik 5 kuien meende. Dan weer 11 woorden. Dan heb ik 2 bankjes verzinnen. Net voor de belasting. Maar in ieder geval, die 2 jonden in de week. En dan ging ik naar Chinezen bij. 200 kilo vlees brengen. Ik ben echt een huddenwerker. En dan komt de Sanieke van hier en daar boren uit thuis. Ja, dat denk je dan echt. En dan ben je nog te jong. Of net al? 50, ja, dan ben je te jong om thuis te zitten. Dus toen ben ik hier een PRS-kastjes begonnen te rijden in die tijd. Ja, dat vond ik persoonlijk ook wel leuk werk. Oh, maar volgens mij ben ik al lampen kwijt. Zo, hier in de wc's? Ja, dat loopt wel. Hoe gaat het nou als je hier met een vrouw komt? Wat gebeurt er dan? Nee, maar ik bedoel, wat zijn de regels als het dan mooi is? Of zo? Het famke van oude bar begeleidt het famke die hier naar de kamer. En ik heb een afspraakmeisje van Jelle Hoeren, dat is minimum €100. 3 kwartier is 105. En ik kan van Hoeren. En ik kan eventueel verlengen. Zullen we nou even verder zien? Ja, wel zeker. Hoeveel kamers binnen? In principe ben er 4, maar terug dat ik er altijd in gebroek ga, dan ben er 4. Zo, dat is ook een kamer dus. Nou, boh. Zo, dit is mijn afdelingje. Ik ga bijna naar die opmaken. Je slipstijl.
heb mijn kantoor een beetje, weet je wel. Ja, maar dan kan je in principe een kamer van mij. Dan heb ik er 4. Wat laat er nou in het wasbakje daar? Wat is dat? Ja? Dat zei ik die even uitlezen. Oh, door ik Oh, sorry. Die bedoelt die. Ja, wat laat er? Ja, die vrouwen hebben een soort, wat zo'n gestel binnen. Dan kan je zo'n dingen indrukken. Die willen, dan kan je je voorstellen, van ik 4 maanden een check keer. Een week ongesteld, dat kost hen. Dat zijn speciale sponsors. Ja. Zie daar maar even. Ja. Ik is daar even zien. Nou, dat was net weten. Hoeveel mannen? Ik kom hier net daar. Nee, maar dit is van oudsher. Ik bedoel, er is weinig verloren. Hey, ze praten hier over jacuzzi-baden en dit en dat. Maar het werkt ik net, ja? Die grote jongens ben ik al heel genezen. Boccaccio in Laren. Een kameraad van mij die komt er in die kamer wel eens 15 verhalen. En de mooiste zakenlui die kan ik net meer uittrekken van de belasting. Hey. Toen kwam er dan voor een flesje champagne terug voor 150 euro. Nooit meer. Piccolootje 15 euro, dat is het dan. Als extraatje. Nou ja, van piccolootje komt piemelootje en dan is het weer weggehoord. Hè? En Famke Duitsland. 22 krijgt contact met Famke in Nederland voor de, helemaal in paniek. Op internet, die wilde wij uit Frankfurt. Zit achter het raam voor het rijden is. Ja, maar misschien mag ik dat woord zijn net nemen. Maar die hebben we toen op nacht hebben die erbij hellen. En die hier komt te werken. Als dat levensverhaal wisten, dan begint ze nou spontaan te hangen. Maar de helft staat dus bij een pooie waai en dan zegt hij hier onder het werk. Ja, Dat woe ze zelf? dat heel soort risico. Maar woe ze zelf wel onder het werk? Kist ik steeds, nou kom maar hier maar Nee. en hoe is net? Het vangt hier maar in. Gedachten, ze moeten hinderen. Sommige vrouwen hebben dat, kan je zich net voorstellen. Maar ze belden me voor 2 maanden weer waarom. Toen bellen ze me nog op. Ze zeiden, Harm, ik ben niet in verwachting. Nou, dan heb ik even zitten. Want ze zo nooit geen bij me krijgen. Zij is het tatakeld. Ja. Hoe zit het eigenlijk naar die man die hier komen? Een mannetje, zijn dochter, zeg maar, 16 jaar hadden van de wereld over in, die is overleden. Een dronken chauffeur. Hij zei, met de vrouw kom ik er net uit. Dat zit tussen neer en ik, dat weet hem nog. En die komt dus hier. Ja. En die Ja. gaat dan mooi Famke. Ja, maar ik heb een boek van schreeuwen. Een mem die belt op. Toen wist ik net dat het een mem was. Maar ik denk, een vrouwtje die misschien een vrouwtje ziekert. Laat maar eerlijk werden, wij een lesbische wereld, ook net nou. Nou, nee, daar gaan we net om. Als je hier zo'n thuis, en daar heeft ze de verzorging van. Die had een ongeluk gehad, zat weer, het zal lang in komen zijn. Dus, maar ze zei, ik zal hem tot aan mijn deur, zal ik hem verzwaren. Maar ze zei, er is één ding, waar ik hem net in verzwaren kan. En daar vreeg ik jou voor. Ja, geweldig. Ja, moet je je voorstellen, hè, met mem. Hem een jongen van 23 jaar. Die van een shot wat een plafond daar. Ik had een Famke Hennis die wat ik zei. Het is wel een uur, maar het is een uur en een kwartier. Ik vertel je dat ik een kwartier wil. Maar steeds even met die vrouw netjes praten. Je zei het is niet nodig, hè? Ik krijg je zei je net met hen. Maar je zei het is niet nodig. En als een vreeg is wat mis je heid, even een warme haar om je heen. En die mondjes komen hier, denk je? Ja, en dat vind ik mooi. Maar Olaf, als je net een beetje sociaal gevoel hebt in die donder, moet je net aan beginnen, vind ik. Dat verscheen die vrouw in net. Echt. Schrijnende gevallen was het net in Roemenië. Moest je je voorstellen, hè? En hij die brengt zijn dochter van 10 hier naar een klant. Ik heb letterlijk wel met de vrouw gepraat. Vreselijk toch, zo'n ding. Dat speelt in die prostitutievrouw, Ja. die maken er zelf deel van uit. Ja, daar maak ik zelf wat ook is- deel wat- van uit. wat is dan het Maar verschil? maar ik het tegendeel, ik probeer het te bewijzen. Ja, toch wel. Dat net dan. En dan hoort nog aan zijn op. En Ja. dan komt na je niet hier. Ja, Maar ja, maar de hoop dat het beter doet dan ik nog. Ja. is dat een betingst? Dat hij dat op die wijze doet? Ja, ik hoop het wel. Ja, ik geloof, ik zie maar ik wil vooraan. Ja. Hij zelf, ik te rijden ben, die het neemt. Dus ik ga ervan uit dat je zelf, ik heb het waar. Of net dan. 2 dochters zelfs nog. Maar ik moet er net aan denken dat die onderdrukt wordt in deze wereld. Dat wel dan. Hoe praten die er met die hoor? Ja, die oudste dochter werkt bij de notaris. Ze zei, papa, ik ga het liever niet. Maar ze zei, ga je gang maar.
Ja, wat moet je anders dan nog? En het ze dan ik wat zeggen hoe je dan voor die famkes zwaar je maakt? Ja, Is dat nog wel een... dat is het eerste. Ik weet nog dat het men dat nog zelfs zei. Want de huifkar kwam heel vaak negatief in het nieuws. En dan zijn ze van, dan kwam ik gewoon eens thuis, want ik reed voor een ijskastje. Nou, ik was mooi net bij die en die. Nou, dan wist het wel wat ook gaat. Ja, ik zei, mam, wat kan ik daar verder onder doen? Maar toen kwam ik bij mam en ik zei, nou, ik neem de huifkar over met witsen. Ze zei, dat is mijn woord voor de famkes best met jou. Beloof je dat? Ja. En de verste klanten van de huifkar die horen hadden trouwens geen zorgen te maken, want Skifink hoort er dan misschien mee op, maar de zaak die gaat gewoon terug. In Bient portretteren we deze week de bewoners van de zogenaamde beverhokken van Sruustervingen. De stichting Wenningbouw Achtkarspelen, steeds maar de SWA, wil de huizen slopen en de nieuwe wen voor in het plak zetten. Maar de bewoners die willen net vot. Joop van Deln en zijn vrouw Klaske prakkerseren er net over om te verhuizen. Ik al is vrouw van Deln slim ziek, ze waren je prima sa in de Glikvlierse Wente. In en om mijn hoes had het al jaar van mekaar. Ze komen bij elkaar hoe de vlier, maar in de door ik net bij elkaar plat. 2 Lien maak ik voor het Nijs een reportage doet de bewoners in verzet gingen en soms die tijd liep het er net een soort verloren. Wat dreut hadden in het verzet en waar bindt deze mensen? Goedendag. Jongens ben ik op noemen Joggen van de Molenwaai. Je wen je Joop en Klaske al 42 jaar. Die ga hier rond de graag. Ik kan hier rond een bij hen komen, ik kom zitten dat alle rond. Ik kom zeggen, ik ken mijn relatie die bedalen, ik kom zitten dat we alle willen. En dan keer is 12 jaar groot en we kan van alle kanten kan weer erom komen. En dit is de grootste slaapkamer, ik kom bij de kinderkamer, dus wie vindt het erom graag? 42 jaar. Wij weer in dit huisje. Maar ik heb totaal, in wennen even zien, even net liggen, 63 jaar in deze huisjes. Want we wennen jou eerst? Op zo'n jonig. Bijvoorbeeld? Op een lange laan, bij Volkertbrunning, ja. In het huis geweest ben, toen was hij het melkboer. Ja, daar waren bij me ingeboren. Alles. Ja. Wat rek het jou nou, zo? Ja. De vrouwen de roer. En daar is hem krijgt. Ja. En dan doe je ook wat. Ja. Dus. En dan verleden je hem dat ook daar. Maar ja, dat is het hoor. Nee. Nee, dat leidt in keer zo. Ja. Maar zeg je dan op een bepaald staat net van nou, wij verhuizen, want we willen die spanning ik al je net? Nou, ik had er persoonlijk geen spanning mee, de vrouw. Nee, Wie had geen spanning met mij net? Nee. Wie had ik weer dat te zeggen? Ja. Dank u wel. Zie het morgen bestralen. Ja. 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 Maar deze vrouw die zit al in Gruttegast, die komt hier net bij waarom. Dat is gebeurd. Ja. Ja. Maar je onderhouden we het even, ik wil me zeggen, je hak je het even om. En dan ga je tien, dan hoef je er niks aan te doen. Is het weer raar, dan pak ik het weer even. En dan ga je het weer in betalen. Nou, dan ben ik een uur aan de gang en dan heb ik alle netjes. Ja, zolang ik nog de wang ken, ik moet me zeggen, kijk het maar. Als ik dan met de wang ken, ik moet me zeggen, dan ben ik genoeg van die beunhouders die willen wel even een tuintje meenemen van die jonge baden. Dat weet ik wel weer oplast. Ik ken hem bij de ouder niet nog wat van. Ik moet me zeggen, ja, kijk, ja, ik ken het wel. Maar er zou een keer een hoog komen dat het net meer wil. Maar dat denk je nog net doen, nee.
En het is voor u net geen onaam werk meer. Ik moet maar zeggen, wie mij nu aan de schep overleven in de groen zetten. Hé? Dat mij nou wel. Wat mij hoort in huis. Je moet een tafel met een stoel en een bank stellen en dan kan je zitten en je kan je bieden en alles kan je doen. Dat kan je in oor hoe ik wil, nee hoe ik wil, maar die krijg je hoor. Wie vind je goed genoeg? En morgen in deze serie dan zullen we bij Nico en Geke. Nico had in zijn jeugd een soort omsvalken en had in de lange longen zien thuisvoen. Reclamemaatje is uit. Als dat verkeepje was, dan moest een goed verhaal hebben. In marketingtermen, korte aandacht, tjinoer, verzinnen aandacht. Daar hoe lekker goed ha. Mij Ben Floon, marketingzaakkundige en mijn verste gast op tiertje ondernemer Geesje Duursma. Welkom beiden. Dankjewel. Ja, eerst die hele lange reclameblokken op televisie. Ik erger me soms bont en blauw. Hoe is dat met jij? Irritant. Irritant. Ik zet de televisie op stop, ik geef wat leuks aan en dan scroll ik terug. Ja. Maar ja, even met deze digitale televisie. Ja. Maar want eigenlijk is reclame achterhellen. Is dat een goede uitspraak? Ja, die reclameblokken die zie ik nooit, want ik kijk dan waarschijnlijk heel anders televisie. Want dat 8 uur journaal dat begint bij mij meestal om 8:30 of 8:05, 7:30. En de rest daaromheen, dat regel ik wel op een andere manier. Dus eigenlijk CCM van, wij doen het op een hele oren wijze. Reclame op televisie, dat is zat 2003. Dat doen we eigenlijk net meer. Heel domineers. Ja, hè? Ja, het is echt, er komt wel wat oors. En ik begin te kijken in hoe ik zei, wie heeft het Sint-Wurg nog een telefoonboek? En ik denk dat in de toekomst ik zei is van, ja, wie zit er nog echt naar reclame? Dus en daar ben het er wel ideeën over van, wat dan wel kan. Nou ja, kijk, uiteindelijk duwen de reclame er wel weer tussen, maar dan op een andere manier. En dat klinkt heel oneerbiedig, maar ergens zul je wel de aandacht moeten hebben voor je product. Maar als je zometeen een filmpje huurt on demand, dan zit daar aan de voorkant en aan de achterkant en misschien op het popcornmoment nog even een filmpje met reclame tussen, maar dan wel specifiek voor jou. Dus dan wordt het allemaal wordt het misschien nog wel aantrekkelijk ook. Ja, maar dan zei het echt van, je moet meer een verhaal vertellen. Ja, het is wel de bedoeling dat mensen geloven niet alles meer. En daarbij komt dat wat je vertelt ook nog makkelijk gecontroleerd kan worden. Dus we hebben de afgelopen tijd behoorlijk veel voorbeelden gezien waar het verschrikkelijk verkeerd ging. Waar niet meer de klant voorop stond, maar waar eigenlijk de geldschieter of de investeerder. Daar komen we aan zo op. Eerst even een paar Frieske Fabio die het wat Jim onbelangrijk heel goed doggen. Ja. Neem eens er een peer. Ik heb zelf Ciel graag als voorbeeld. Ciel, voor de mensen die dat net weten, badkleding, hè, door die. Ja, badkleding, allerlei andere. Kijk, dat ben ze dus. Ja. En dit is dus goed. Want wat doen zij dan? Wat doen zij goed? Nou, het is aantrekkelijk om naar te kijken voor mij als man. Maar waar het ooit om begonnen is dat Cynthia en Ella vanuit de kern, vanuit hun eigen behoefte, vanuit een behoefte van mensen zoals zij, zijn gestart met een bedrijf. Ja, Cynthia en Ella, dat zijn dus de oprichters. Precies, vandaar Ciel. Ja, vandaar Ciel. Dus die zijn begonnen vanuit die behoefte en daar hebben ze een invulling aan gegeven. En daar hebben ze een mooi bedrijf van kunnen maken. En dat verhaal was ook heel makkelijk te vertellen. Want ze zeiden, kijk naar ons. Wij zijn het prototype van de vrouw die badkleding van Ciel zou willen dragen. En daarom zijn we begonnen. Ja. Dat is ondernemerschap. Dus zou dat ik trouwens, want dat is zelfs ik ondernemer. Vertel eens toch een verhaal? Wij vertellen een verhaal, want de Pleert natuurlijk is een heel oud bureau, een heel oud pand waar we in zitten. En bijvoorbeeld, even basaal maar de menukaart. Als ik een kaasplankje op een kaart zet, nou, dan verkeep ik daar 4 van. En zit ik erbij van, nou, dat is een kaasplankje van de Johannehoeve. En we maken er een mevrouw van Eijden uit Dieptjerk. Verkeep ik er wat 10 of 15 van. Echt? Ja, dus echt, dat verhaal... En wij hebben alle jaren op een kaart arrangementen die namen hebben. Dus we hebben nu Sjoukje Heijsma, die had vroeger ik in de Pleert wennen. En toevallig werkt Sjoukje Buus, dus dat is ook wel leuk. Even wat oors, want bijvoorbeeld nog zo'n voorbeeld is nevens mij Autodrop, uit Jeesem. Ja. Zullen we even zien? Ja. 1957, de zeepkistenrace van Bolsward. De winnaar kreeg een jaar gratis pittig zoete sneken zoethoutjes. Deze drop bleek zo gewild dat men elkaar al snel van valspinnerij ging beschuldigen. Na het ongeluk van Ewald Swinstra liepen de emoties zo hoog op dat de race werd stopgezet. De zeepkistenrace van Bolsward kwam nooit meer terug. Dit in tegenstelling tot mijn oldtimers. Die zijn wel alweer een tijdje terug. Ja, maakt het eigenlijk uit of een verhaal klopt, ja dan nee?
Nou, in zekere zin wel. Kijk, want Insum en Drop dat is wel bij elkaar verbonden. Dus daar kun je wel een verhaal van maken. En dan mag je wel wat uitvergroten. En ik roep altijd, het is reclame. Dus je mag het wel wat groter maken en wat minder echt dan dat het is. Een beetje de lolfactor erin. Hartstikke goed. Maar de koppeling tussen die twee dingen, zoals ik zei, ja, die is wel belangrijk. En die spreekt ook wel voor zich. Het moet wel klappen natuurlijk. Hè? En als je zegt van wij zijn de beste, of wij roepen altijd wij zijn gastvrij en we tonen dat net. Ja, dan ga je natuurlijk door de mand. Hè? Meestal schep je verwachtingen. Dus waar je verkeep, ja, dat moet wel weer wezen. Ja. Nou goed, dan hebben we twee goede jongens. Ciel, dat is goed. De badklingen. Ja. En ik de autodrop. Prima verhaal. Nou, een voorbeeld van een onderneming die het net zo goed in heeft. Een bedrijf. Nou, we hebben daar wat. Ja, we hebben de Frieslandbank hebben we geroepen vandaag. Die is intussen ter ziele, dus dat klopt. Ja, de Frieslandbank heeft op een gegeven moment. Frieslandbank is heel druk bezig met. We moeten ons kapitaal, we moeten ons vermogen verstevigen, want anders dan krijgen we allemaal ruzie met de Nederlandse bank. En toen gingen ze hele gekke commercials maken met een randstedeling erin. Zullen we even zien? Ja, pak hem er maar op. Ter illustratie. Er stond, we gaan wat lopen. Er stond niet, we gaan wat lopen. Jort, wij moeten het eens hebben over onze spaar- en betaalmix. Kan je beste rente. En als het nodig is, kan je er gewoon mee pinnen. Pin is voor paupers. Ik fladder er even tussenuit. Cash of pinnen, meneer? Nee, eerst even betalen. Zal ik even voorschieten, Jort? Toch wel handig, hè? Pinnen. Ja. Ja. Nou, vertel, wat is hier nou mis, mooi? Nou, hier wordt natuurlijk de roots van Friesland en Frieslandbank worden hier keihard onderuit geholpen en worden hier keihard eigenlijk voor paal gezet. Laat me maar gewoon zeggen. Want de Friese bankier wordt afgeschoten door Jort Kelder, omdat hij zich slecht kleedt. Friesland is eigenlijk te klein. Daar moet je met een snelle auto heel hard doorheen rijden. Terwijl de basis van wat hier verteld wordt aan reclame eigenlijk heel mooi is. Want ze hebben daar een product geïntroduceerd wat een heel groot probleem voor heel veel mensen oplost. Namelijk de betaal en spaar. Dus geld wat je op je betaalrekening had staan, daar kreeg je ook rente over. Dus eigenlijk, prachtig verhaal, maar totaal de plank misgeslagen door zo ver van je origine, zo ver van je dus niet authentiek te zijn, dat mensen gewoon hebben gedacht van ja, weet je, geloof het allemaal wel, vind het wel prima. Dus altijd een verhaal vertellen, heeft elk bedrijf eigenlijk een verhaal? Nou, dat is best wel moeilijk. Ja, dus om een verhaal te bedenken, daar ben ik al je weer goeroes voor om je verhaal om dat te leren. Maar wij zijn er ook met dwaande. We hebben een aantal verhalen in de plaats. Burgum heeft nog het verhaal van de BM'er, een bulthuis, Kaper Bulthuis. Een heel soort mensen weten net dat die boord van het Bergenmermeer komt. Nou, en daaromheen hebben we dan maar arrangementen. Ja, en nog eventjes hoe die reclameblokken, want zo begonnen we dit peteer. Ja. Dat is eigenlijk passé? Nou ja, wel in de vorm zoals wij hem kennen en zoals de generatie zoals ik hem ken. Maar ik denk dat mijn kinderen daar een heel andere mening over gaan hebben later. Die zullen zich helemaal niet kunnen vinden in het idee van reclame anno nu. Ik denk dat de televisie er ook heel Nee, dat ziet er ook heel anders uit. Dus ja, volgens meer on demand. Wanneer je iets zien wil, dan kun je gewoon met een klik op de... Mediaconsumptie zit op een hele andere manier in elkaar. Dat begint eigenlijk nu al. Maar nog even terug van, heeft elk bedrijf een verhaal? Elk authentiek bedrijf heeft een verhaal. Een bedrijf wat gedreven wordt door geld, heeft geen verhaal en gaat het niet redden. Dat is een hele mooie. Dat is een hele mooie. Ja. Nou, beginnen naar de reclame, Asen. Lekker, gelukkig. Hey, die gedankt van je komst. Ons 4 Asenkinders van Sjen uit Frieske Nijs en Joet. Volgen toch die reclame nou nog wel. En van nou nog een hele gezellige jong. Dag.